Welkom terug bij dit BETX-project. Waar we vorige keer zijn gestopt met dit schema van de laagfrequentieversterker, kan ik daar nog iets aan toevoegen. Er moet namelijk nog wel spanning opgezet worden om hem te laten testen, om hem te laten werken. Door op de punt met de R plus 12 volt te zetten, gaat de spanning door de diode en gaat naar de versterker toe. Als er een luidspreker is aangesloten, is het een kwestie van met de vinger aan dit punt zitten en dan hoor je als het goed is een brom. En haal je vinger weg, is de brom ook weer weg. Het volumeniveau is te regelen met deze potmeter. Normaal gesproken zet je die op het front van de ontvanger, dus in het kastje. Bedrading ernaartoe moet wel afgeschermd worden, dus gaatje boren in de print bijvoorbeeld en dan met coaxkabeltjes naar de frontpaneel waar een potmeter op zit. Dus brom, als zodra je dat aanraakt uit de luidspreker, bromt het niet, dan is het natuurlijk zoeken van waarom bromt het niet en waarom doet de versterker het dus niet. Nou, dan is bijvoorbeeld op dit punt, punt 3, ook hetzelfde te doen, voorzichtig met een schroevendraadje of met de vinger aan te zitten, dan zou je ook wel wat moeten horen. Werkt dit al niet, dan houdt dit natuurlijk op. Dan is die of verkeerd aangesloten of stuk. Werkt het dan wel, dan is het aannemelijk dat het in dit schakelingetje zit. Maar goed, zoveel onderdelen zijn dat ook weer niet. Als alternatief heb ik genoemd een compleet versterkerprintje te kopen. AliExpress of waar dan ook. Natuurlijk zijn luidsprekerboxjes ook daarvoor te gebruiken. Dan hoef je helemaal niets te bouwen. Ben je eigenlijk klaar. Zodra je met je vinger aan de aansluiting van de luidsprekerboxjes zit, dan van de laptopboxjes zit, dan hoor je tenslotte ook al gebrom. Dus tijdens ontvangst spanning erop, tijdens zenden spanning eraf. En zo zag het geheel er bij mij uit met de coaxjes door de print. Kijken we nu naar een ander moduul, bijvoorbeeld de microfoonvoorversterker, dan zien we dat er bestaat uit uiteraard een microfoon, in dit geval een elektretmicrofoon, die zijn voorspanning krijgt via de instelling van een transistor. Gebruik je een dynamische microfoon, zal hier een scheidingscondensator van bijvoorbeeld 0,1 microfarad in serie gezet moeten worden, dus hier tussen. Als NPN-transistor is eigenlijk alles bruikbaar. B107, 2219, lijkt me wat groot, 2222. B109 voor wat minder ruis. En hier komt het geluid uit. En door spanning op de T te zetten, werkt de hele schakeling. En die is ook weer eenvoudig te testen. De microfoon wordt inderdaad immers versterkt, dus hier komt het versterkte signaal uit. Door dit versterkte signaal aan de ingang te doen van de laagfrequentieversterker, op het punt waar je dus wat brom zou horen met de vinger, zou je dus jezelf moeten kunnen horen. Dus praten in de microfoon of tikken op de microfoon en dan moet er een hoop lawaai kunnen komen uit de luidspreker. Op deze manier zijn eigenlijk de voorversterker en de luidsprekerversterker met elkaar verbonden en te testen. Uiteraard moet wel op allebei de schakelingen dan spanning gezet worden. Nou, hoe ziet het geheel er bij mij uit? Ook weer op dezelfde manier gebouwd en met coaxkabeltjes naar de betreffende onderdelen en door de printplaat heen, zodat de bedrading aan de bovenkant tot een minimum beperkt is. Dit is eigenlijk deze aflevering van de BETX. Abonneer op mijn kanaal en je blijft op de hoogte van de volgende afleveringen.